Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje en dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Gisteren is bekend geworden dat Frankrijk de Mirage 2000 aan Oekraïne gaat verstrekken. En die Mirage 2000 is net zoals de F-16 een vierde generatie straaljager. Het heeft een beperking, die straaljager, en dat is namelijk dat die rol daarvan heel nauw is. Het is vooral bedoeld om die Scalp kruisraket, om die te lanceren. En ja, dat is dan de rol van die Mirage 2000. Heel beperkt, maar heel belangrijk, want die kruisraket die heeft een bepaalde reikwijdte en die straaljager kan dat enorm doen uitbreiden. Door die straaljager echt in het vijandelijke luchtruim te brengen, kan je veel verder komen en kan je dus doelen heel diep in Rusland raken. En dat is het grote voordeel van die Mirage 2000. Ook kan je dan je scalpraket daar schieten waarvan je weet dat de luchtafweer daar veel zwakker is. Dus ook dat is dan een wat tactische manier om je scalpraket meer kans te geven om het doel te raken. Heel positief dat dat komt. Wanneer komt dat? Nou, waarschijnlijk pas in 2025. Dus ook dat is een reden dat eigenlijk dat evenwicht wat er nu op het front is, min of meer, dat het in 2024 niet gaat veranderen. Dat zal pas in 2025 gaan veranderen. Dan heb je kans dat de F-16, die Mirage 2000 en andere zaken die Oekraïne gaat krijgen, het verschil gaat maken op het slagveld. Rusland ziet nu en voelt nu dat hun voorraden aan materieel op beginnen te raken. De hoeveelheid oude tanks, infanterievoertuigen, die zijn verbruikt. Oekraïne heeft die op grote schaal vernietigd en doet dat nog dagelijks. En Rusland heeft gewoon die oude voorraden niet meer. Nou kan Rusland wel een aantal dingen maken. Ze kunnen tanks maken, ze kunnen infanterievoertuigen maken. Maar die vanuit het niets maken kost veel meer tijd dan die oude voertuigen oplappen en ze dan wegsturen. Dus je ziet nu dat de hoeveelheid voertuigen die Rusland verliest veel groter is dan de hoeveelheid die ze kunnen aanmaken. Nou, dat laat zich voelen. En zoals dat nu dan gaat, als dat niet verandert, dan zal het in 2025 leiden tot de situatie dat Oekraïne een overwicht op het slagveld zou kunnen krijgen. Dat duurt dus nog een jaar. Dus een jaar lang zullen we moeten kijken of het gaat lopen, want Rusland heeft nog steeds veel materieel. Dat is gewoon waar. Alleen Rusland heeft nu net de fout gemaakt dat ze hun slagveld, het front, verdubbeld hebben door die aanval bij Kharkiv. Achteraf gezien geen slimme zet geweest, zeker omdat het gewoon mislukt is, die aanval daar. Ze heeft de doelen niet bereikt die ze wilden bereiken en ze krijgen nu klap op klap. En ja, daarmee maakt Rusland het zichzelf heel moeilijk. Rusland heeft moeite om voldoende soldaten te vinden. Dat komt mede omdat ze ongelooflijk veel soldaten verliezen. Volgens Poetin verliest Oekraïne 5 soldaten op Rusland 1, maar het is andersom. Hij heeft het verkeerd gelezen waarschijnlijk, maar het is dus echt dat Rusland 5 soldaten verliest terwijl Oekraïne er 1 verliest. Dat is min of meer de verhouding. Daarbij is het zo dat als bijvoorbeeld een tank geraakt wordt, want ook Oekraïne verliest tanks, dan is het vaak zo dat bij Oekraïne die westerse tanks, daar komt de bemanning nog wel uit, terwijl de Russische tanks, daar komt de bemanning bijna nooit meer uit. Dus ze verliezen gewoon veel meer manschappen als dat Oekraïne verliest. En dat doet zich voelen. Oekraïne is van plan om de aankomende 12 maanden 500.000 mensen in het leger erbij te voegen. En dat zijn niet allemaal wat ik dan noem vechtsoldaten. Er zit ook heel veel logistiek en medici en monteurs bij. Maar er worden 500.000 mensen opgeroepen. Frankrijk heeft al aangegeven dat ze de 35.000 willen gaan opleiden. En het is natuurlijk de vraag, ga je dan al die mensen sturen naar Frankrijk en naar Canada en naar Duitsland? Of ga je vragen of de instructeurs naar Oekraïne willen komen? Nou, die discussie is nu gaande. En ik denk dat er veel meer soldaten in Oekraïne zelf opgeleid gaan worden, omdat dat veel efficiënter is. En je kan dan sneller reageren op een eventuele crisissituatie die er is. Want de mensen zijn al in het land. En het is dan een stuk makkelijker om te zeggen van ja, ik zet ze, ondanks dat ze niet volledig zijn opgeleid, zet ik ze wel in om het probleem het hoofd te bieden. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan, druk dan ook op het belletje.
Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe! Als je belegger bent, maar je hebt er niet zoveel zin in om veel te beleggen, dan heeft WH Self Invest een prachtig product. Ik doe daar zelf ook aan mee. En dat is namelijk de Nasdaq Stockbox. De beste 8 Nasdaq aandelen van afgelopen maand kopen ze voor je. En iedere maand krijg je een mailtje, wil je ze verversen met de afgelopen maand de beste aandelen. Dat is een fantastisch systeem gebleken, zeer winstgevend. Afgelopen maand was echt extreem met 8,5% in 1 maand rendement. Ja, zo goed blijft het niet, maar je ziet wel dat het echt ook werkt. Dat systeem is echt hartstikke mooi. Je hebt er wel 20.000 euro of meer voor nodig. Ik zit er zelf met 32.000 euro in op dit moment. Dus je hebt er wel wat vermogen voor nodig. Maar het is echt 1 klik en ze regelen het voor je. De service kost 149 euro per jaar. Maar dan is het ook helemaal voor je geregeld. Kijk in de beschrijving van deze video. Daar heb ik die link naar die service van WH Self Invest. Zeer aan te raden. Dankjewel voor het kijken. Houdoe!